En dan nu de kiekersvraag. Weet Geer wat voor liedje dat het carillon speelt? Weet je het al? Nou ja, de kans is klein. Het is namelijk het Remuns volkslied. Voor weten wie veel mensen dat liedje kennen, of überhaupt weten dat er zoiets bestaat als het volkslied van Remun. Toch zal de tekst van het liedje een stuk bekender gaan worden. Want de gemeente Remun maakte bekend dat de eerste regels van het Remuns volkslied werden afgebeeld op de damwand bij de Looskade. Het is letterlijk het eerste wat ze zus als ze straks Remun binnenriet. Ja, het gouden beeld, dat is Christoffel. De eerste zin van het Remunse volkslied zal te zien zijn als ze vanaf de Maasbrug of zo'n stad inriet. Dan zussen die lettertjes s'avonds fijn opgelicht. En misschien dat er dan ook iets meer mensen ons Remunse volkslied zullen gaan kennen. Want ik denk dat veel mensen dat niet kennen of niet eens weten dat het bestaat. Nee, dat is ook zo. Kijk, ons carillon op het stadhuis speelt dat Remunse volkslied dukker. Maar het is niet zo bekend wie het Wilhelmus. Daar moeten we ook eerlijk over zijn. Bronschoen Eikenhout kennen we ook allemaal. En dit is volgens mij van dezelfde schrift. Dat zou zomaar kennen. Maar het is in ieder geval waar het gouden beeld in zonlicht staat. Op Hoge Torentrans, de Maas en Roer verenigd gaat. Lichte golvendans. Lichte golvendans, ja, dat is hem. Ik mag spieken, anders wist ik het dan niet. Nu maakt dit onderdeel uit van een veel groter project. Want ja, dat is niet dat alleen de damwand vernieuwd is. Nee, de Looskade moest omhoog voor de N280. Wie het weet zijn we daar volop aan het werk. Het gaat gelukkig heel erg groot. Hè. Het ligt nog allemaal op schema. Dus ja, het maakt onderdeel uit van het grote N280 project. Dus die kade moest omhoog, die muur moest omhoog. En toen hebben we gelukkig met de provincie samen er ook middelen voor vrij kunnen maken. Om dat dan ook schoon aan te kleien. Ik denk dat als je met een project bezig bent, zo'n groot project de N280, dat je niet alleen naar de weg zelf kijkt, maar ook als er dingen meegenomen kunnen worden. En dit is een mooie entree voor de stad van Roermond die het ook verdient. En ik denk dat het een mooie historische verwijzing is, in korte staal uitgevoerd. Dus daar wordt de stad alleen maar mooier van. Ja. En, het schijnt dat korte staal dat ook nog een beetje roest. Hè? Dus dat krijgt misschien steeds meer kleur gedurende de jaren. Dat is ook mooi, dat past ook bij de jaargetijden wellicht. Maar het is inderdaad korte staal dat roest. Maar dan krijg je een mooi cachet van, wordt s'nachts 's avonds aangelicht. Dus je krijgt een hele mooie uitstraling. Het maakt allemaal onderdeel uit van een veel groter project, hè? Die N280. En daar zitten jullie middenin momenteel. Klopt, ja. En de uitvoering gaat voorspoedig. We zitten vol op schema. En we hopen uiteindelijk daar een mooi project uitvoering te kunnen geven. De bereikbaarheid voor Roermond verbetert. Ja, we combineren daar inderdaad een betere bereikbaarheid met dus hoogwaterveiligheid. Doen we nu in één keer. Overal volop werkzaamheden, zolang als het ijs en wederdienende zeggen ze altijd, hè, zolang als het weer toelaat. Maar gelukkig tot nu toe gaat het heel erg goed.